podium. De dichte bagagevakken zijn al vol, dank u wel. Ladies and gentlemen, as you may have noticed, today's flight is very full with lots of hand luggage. For this reason, we ask you to still own. Nou, ik zal een paar pindakaas kopen, maar... Ja. Kijk, die in schoonmaakpakket. Ik maak attent op de verlichting van de tekens niet roken en stoelriemen vast voor eigen veiligheid.